De opleiding kan benammen profiteren van alle verkiezings van de oude tijd. De aandacht die er dan is van politiek en bestuur betelt hem uit in nieuwe studenten. De officiële opening van het jaar werd van de maand die terug oud-commissaris van de Koninginne Hans Wiegel. Maar het mooiste heb ik altijd gevonden het drukken op een knop. En vooral als het een rode knop is. Wat is mooier voor een oud-minister van deze politieke kleur dat om rood een fikse map te geven? Bij de opening werd ik het nieuwe logo van de opleiding presenteren. Kijk, we zijn Thorbecke Academie is begonnen als zelfstandig instituut, is opgegaan in NAL. Nou, die naamstelling is op een gegeven moment een beetje verdwenen. En wij vinden dat wij redelijk uniek zijn met Thorbecke Academie hier in het noorden en misschien wel zelfs in Nederland, maar zeker in Noord-Nederland. En het is mooi dat wij dat weer tot uitdrukking kunnen brengen met een eigen huisstijl, met een eigen naamstelling. De academie had nog wel zwargen over het aantal deeltijdstudenten. Dat is de laatste jaar bot waarom roem, benammen door de langstudeerboete.